Dit is mijn atelier waar ik schilder. Ik schilder het liefst portretten. Wie zal ik nu eens gaan schilderen? Ik had een nieuwe uitdaging nodig. Ik wilde portretten schilderen van mensen op YouTube die mij inspireren. Het eerste YouTuber-portret is van Nate van Channelmakers. Hij lijkt op Rembrandt en daarom in zijn techniek geschilderd. Nu het tweede portret. This is a bird feeder, and everything to my left is my attempt at making it squirrel-proof. Mark Rober is ingenieur en uitvinder. Een originele, frisse, creatieve denker. Een van zijn geweldige projecten is gemaakt voor eekhoorns. In zijn achtertuin bouwt hij al jarenlang aan een hindernisbaan voor eekhoorns die graag uit de voerbak van vogels snoepen. Back on, and he's actually doing better than his first attempt. Just barely. De compositie was niet naar mijn zin en daarom het portret veranderd. En vraag je je af wat dat gepiep op de achtergrond is? Dat komt van deze chickies. De kuikentjes zijn nu 3 weken oud en als ze groot zijn, mogen ze in de achtertuin van het atelier rondlopen.